Frank. Een vulpen in haar kleine hand. Een 13-jarig meisje in een achterpand. Een tafel en een ledikant. Het achterhuis was stil van Anne Frank. De dagen duurden maandenlang. Wat foto's van wat filmsterren op behang. Een traan over haar bleke wang. Ze was bang. Lieve Kitty, zeg maar, waarom wij? Waarom zijn de Joden vogelvrij? Gaat de oorlog ooit voorbij? Gaat de oorlog ooit voorbij? Zat er vaak versteend van angst. Weer kwamen er soldaten langs. Het geluid van zware voetstappen kreeg een hardere klank. Maar stierven ook weer weg, goddank. Voor hoe lang? Lieve Kitty, zeg me, waarom waarom zijn de Joden vogelvrij? Gaat de oorlog ooit voorbij? Gaat de oorlog ooit voorbij? Na 25 maanden vol angst. Grüne Polizei kwam los. Een dagboek werd gered van het concentratiekamp. Een dagboek van een kind, bedankt. Anne Frank. Lieve Kitty, zeg me, waarom wij? Waarom zijn de Joden vogelvrij? Gaat de oorlog ooit voorbij? Gaat de oorlog ooit voorbij? Lieve Kitty, zeg me, waarom wij?